denk, dit is auto die hier ligt. En die hier onderkant heb gezeten. En toen kwam een man aan de deur die dat nog ging doen om al 6 uur bij het station zijn. Dus ga ik zelf eerder eten. In de kast zetten. Ik heb even brood gehaald. Want ik heb... Oh. Super tof dat jullie kijken naar een gloednieuwe vlog. Mijn naam is Sander Pat, zoals iedereen weet. Ik ben net wakker. Meestal eigenlijk al een tijdje, maar voor mij zijn ze hier nu naast. Met de deur aan bezig. Want ik hoor ze weer, namelijk. En als het goed is, vanmiddag komen ze bij mij. Dus ik ga even snel douchen, aankleden. Dat voordat hun komen, dat ik wel even gedoucht heb. Dat in ieder geval. Au. En nog even boodschappen doen. Om eten halen voor vanavond. Dat ga ik in ieder geval doen. In ieder geval nu even douchen en aankleden. En dan tussentijd doe ik vast mijn computer aan met je. Of zou ik eerst even koffie drinken? Dat is ook even een goed idee. In ieder geval, maar even wakker worden. Dat als eerste. En denk maar inderdaad bak koffie. Dan ga ik ook wel afwas maar doen. Dan doe ik even gelukkig nog gebeuren. En dan even lekker eerst even koffie drinken. Maar opstarten. Maar dan ga ik eerst even wat anders doen en dan doe ik even snel achter de schermen. Even naar het toilet. Zo, dat is gebeurd. En nu even een nieuwe computerpatch. Zo. Die had ik even expres daarop gedaan. Deze moet ik ook nog hebben. Deze twee. En een koffiepatch. Hoppa. Wel goed even uitklappen. Dat het goed gespreid is. En jij krijgt ook zo eten. Ik ga eerst even koffie doen. Zo. Hapskadee, dat is gedaan. Kan jij er maar even doen, want die zit ook te mouwen. Die heb ook trek. Hé hey, jongen. Ja. Ja jongen. Ja ja. Oh, dat wil ik gelijk alles doen. Of toch niet. Hoppakee. Zo. Kan jij ook weer blij? Zo. En dan ga ik tussentijd maar even koffie doen. En dan dingen achter de computer. Nou, dat ook maar even doen. Zo, ik heb nou een lekker tweede pak koffie in mij gezet. Kan jij wel eten, maar het is nog geen tijd. Het is tijd dat hij zit te mouwen. Doe ik lekker tussen de lekker rolgordijn open. En volgens mij wordt er nu bij mijn buurman Gio nu de deur gedaan. Denk ik. Wat een troep, hè, allemaal. Ik denk, dit is hout die hier ligt. Ik weet niet of jullie kunnen zien hier zo. Dat is zo'n wijnhout die aan de hier onderkant heb gezeten. En ik heb nou al een tweede bak koffie gezet. Ik had er echt wel vertrek in. Maar als het goed is, komen ze dadelijk nog. Ja, aan de zijkant, wat ik gisteren verteld, nog even doen. Dat is volgens mij een half uurtje werk. Dus ik weet niet hoe lang ze bezig eigenlijk zijn met waar ze nu bezig zijn. Maar ik moet ook nog eten hebben. Dus daar dat ik het wel even wil weten. Anders bestel ik denk ik even gewoon eten. Dus vandaar. En nu maar even lekker koffie drinken. Lekker wakker worden met bak koffie. Ik was wel best wel vroeg wakker. Dat was 9 uur alweer. Toen ben ik alleen even in bed. Even rustig wakker gaan worden. En ik weet niet waar ik wakker word. Volgens mij ben ik wakker geworden door die hiernaast. Omdat ze met de deur bezig zijn. Dus vandaar. Maar ja, ik vind het niet erg. Ik heb wel goed kunnen slapen. Tussentijd gooi ik maar even lekker mijn radiootje aan. Dat wil ik ook even gedaan te hebben. Zo. Les fucking mental. Ik zeg de laatste zoveel. Dat komt door Feyenoord. Feyenoord fans zeggen dat best wel veel. Dus vandaar. Ik ga nu maar even lekker bijkomen. Even dingen, nog een paar dingen achter de computer doen. En dan gaan we voor de rest zien. En toen kwam een man aan de deur. Die dan nog ging doen dat hij morgen komt. Want hij heeft ergens anders wat drukker duur is. En tussentijd zie ik hier ook al een man lopen die hier iets aan het doen is. Maar ik zou niet weten wat.
zal wel. In ieder geval, afwas heb ik in ieder geval lekker gedaan. Ik laat alleen even opdrogen. Ik heb geen energie om af te drogen. En in de tussentijd ga ik maar even lekker relaxen. En denk dadelijk even naar de supermarkt om even eten te halen voor vanavond. Ik weet al wat. Ik dacht, ik ben benieuwd hoe laat ik man ga komen. Maar het is al gefixt. Ik ga in ieder geval nu maar klaarmaken om even dadelijk naar de supermarkt te gaan om even eten te halen. Ik ga dan maar even eten halen, want dat moet ook even gebeuren voor vanavond. Alleen, de telefoon is bijna leeg, moet ik ook nog snel opladen. En we moeten al 6 uur bij het station zijn, dus ik ga ook zelf eerder eten. Ik denk 5 uur, net als Kanye. Ik ga nu even snel naar de winkel om even eten te halen, want dat moet ook even gebeuren. Dus laten we dat even snel maar doen. Let's go. Vergat ik bijna mijn sleutels. Die heb ik hier. Dus die neem ik ook maar even mee. En dan richting het station. En dan station, ja, daar ga ik wel heen vandaag, maar nu nog niet. Eerst even boodschappen. Nou, let's go. Nogmaals. Richting station. Blue Supermarkt. Oh, wat ben ik zo lekker aanwezig ook. Nou, laten we nu maar snel gaan. Ik ben nog een beetje moe, denk ik. Lekker maar. Ja, let's go. En dan ben ik weer thuis gekomen en wel met eten. Ik van zo blijkbaar dat ik tussendoor ook heb gelaten. Slim van mij, totaal niet. Maar ja, ik ga even spullen in de koelkast zetten. In de kast zetten. Want ik heb even brood gehaald. Meen je dit? Heb ik al brood gehaald. Doe ik die achterin. Eentje in de vriezer. En de ander even. Zo, even in de vriezer. Hoppakee. En de pizza nog even in de oven. Oven, koelkast. En wat snackjes in de kast. En ik heb nog 2 koffies gehaald. IJskoffie. Eentje ga ik nu drinken en een andere dadelijk. Zo, dat is allemaal gefixt. Nu heb ik alles in de kast. En ik had het best aan dat het toch al een beetje fris is. Dus vandaar, ik ga nu even lekker even klaarmaken voor dadelijk, voor vanavond, om richting Gouda te gaan. Om daar even lekker gezellig te drinken. Dus vandaar. Nu maar even relax. Even bijkomen nog. Gaan we dat doen. Zo, ik zat even dingen achter de computer doen qua vlogbeelden. En wat ik nu ga doen is even pizza in de oven zetten. Ga ik jullie vast op de dingen neerzetten. En dan ga ik mijn pizza doen. Want dan heb ik dat vast gehad. Want dan kan ik gelijk eten, want ik moet al een uur of 6 namelijk al richting, voor 6 richting Gouda. Want ik ga even een dansje doen met mijn oude schoolgenoten, met een paar gasten. Misschien komen ze vast wel in beeld, maar in ieder geval nu maar even een pizza doen. En dan klaarmaken om richting Gouda te gaan. Ik heb wel gehoord dat het waarschijnlijk tot 11 uur gaat worden. Maar we gaan het allemaal zien. In ieder geval, ik heb deze week, laatste week al. Als jullie nu kijken, is het nu laatste week. En als jullie al officieel kijken, is het nou weekend, denk ik. Ja. Dan is het vrijdag. Ik ben eigenlijk de laatste tijd helemaal niet meer op live geweest op Twitch. Ik kwam er niet aan toe, om zo te zeggen. Laten we op die manier gedrukt hebben. Ik had heel veel dingen te doen nog. Dat de mensen langskwamen met hier zo. En dan, ja, dan ben ik ook een beetje verrot. Qua voor in de gaten te houden. Vandaar. En nu maar even pizza even in de oven doen. En dan daar over een kwartiertje denk ik even kan je eten geven, want die zit ook de hele tijd aan mouwen om te eten. Dus, en ik kwam met trouwens uit het centrum. Het werd ineens gezegd, jij bent toch die TikToker? Nee, ik ben een YouTuber. Maar mensen, er werd gelijk gezegd hoeveel volgers ik had. Maar kijk, ik vind het al tof en alles op en eraan, maar
TikToker. Oké, okay, niet meer denk. Maar oh, wat ben ik hier blij mee. Dat is zo lekkerste wat ik vind. Is een caramel macchiato. Dat vind ik zo lekker. Dat kan je mij wel voor makken maken. Heerlijk. Maar ja, in ieder geval nu maar even wachten op mijn pizza. En dan tussentijds even maar lekker rustig aan doen. En dan wachten op mijn pizza. Zo, mijn pizza maar lekker warm gemaakt in de oven. Die ga ik lekker van smullen. Want ik dan ga gewoon eerder eten, wat ik al zei. Omdat ik weg ga vandaag richting stad, om zo te zeggen. En dat is richting Gouda. En dan heb ik nog lekker mijn ijskoffie nog. En een bakje knoflook voor de pizza. En nu maar even lekker rustig YouTube kijken, denk ik maar even. En dan zien we voor de rest wel wat we gaan doen. Nu maar even eten. Bijna twee keer van mijn stoel af. Eén keer door mezelf en één keer door die daar. Door Chris. Het is gewoon, ik snap, ik ben licht, maar heftig. Wat nou weer? Licht is een ander. Wat moet je nou dan? Iets. Filmen. Ja, ik wil hier opzetten, maar dat is die weg. Ja. Want daar dan de kaars. Nee, niet mij. De kaars. Neem mij de even. Hé, abonneer even op dit kanaal, hè. Moet je doen. Volgens mij ken je ook het deuntje van vader Jacob. Wat? Ja. Wacht, maar laat hem nog eens. Is die van jou? Nee. Laat mij eens. Hij probeert vader Jacob trouwens, maar. Zoals jullie hebben gezien heb ik weer even uit geweest, even een drankje gedaan met mijn oude klasgenootjes. Was een paar met de andere mensen. Was even super gezellig, gewoon even gedronken, gekletst. En ja, ik vond niet echt iets om te vloggen, maar het was wel leuk en gezellig. Van 7 uur van mij tot met 11 uur, dus over een kwartiertje. Alweer 12 uur tijd gehad. Maar ja, het was super gezellig. En nu maar richting huis toe. En dan denk ik lekker op tijd slapen. En dan voor mij einde van de middag komt iemand langs, maar dat laat ik jullie nog morgen weten in de vlog. In ieder geval nu maar richting huis toe. Ik weet ook nog toevallig dat ik nu thuis ben. Ja, ik ben ik inderdaad. Dat ik nog ijskoffie trouwens heb, die ga ik even lekker meenemen. En dan lekker relax achter een computer zitten en lekker deze maar drinken. Ja, lekker ijskoffie en even mijn computer opstarten. En dan... relaxen. En ik merkte nu pas dat ik vergeten ben om licht uit te zetten hier zo. Maar ja, kan gebeuren. En nu maar even mijn spullen maar hier neerleggen en dan even lekker relaxen, bijken. Zo, en dan ga ik lekker klaarmaken. Al is het nu tussentijd bijna 2-3 uur. Ga ik lekker klaarmaken om naar bed toe te gaan. Morgen weer een dag. Nu maar lekker alles dicht doen. En dan morgen zien we voor de rest wel verder. Ik heb een super leuke, relaxe dag gehad. Leuke avond met de mensen zoals Christel. Zo, moet even nadenken. Reinoud, maar ik genoemd voor de zeker geen achternamen, maar wie was er nog meer bij? Fleur, dikke shout-out ernaar. Wie was er nog meer bij? Dat was het volgens mij. Nog één iemand, maar ik. Zo, dat is echt gewoon. Ik snap, soms ik weet niet hoe ik het doe. Excuses voor als we vlog kijken.
Maar ik ga nu lekker klaarmaken om lekker naar bed toe te gaan. Want morgen weer een dag. Om lekker... weer een nieuwe dag. En dan komt... als het goed is, komt dan iemand aan mijn deur. En... ja, dat dus. Ik ga nu maar lekker naar bed toe. Ik wil jullie in ieder geval allemaal bedanken voor het kijken naar deze vlog. Ik hoop jullie in ieder geval deze vlog leuk hebben gevonden. Vonden jullie deze vlog leuk? Doe dan sowieso even een duimpje omhoog. Ben jij nog niet geabonneerd op mijn kanaal? Zou ik top vinden als je je beneden abonneert. En even een belletje drukt. Dan kan ik elke keer horen als een nieuwe vlog komt. En voor de rest gaan we wel zien hoe het gaat lopen. In ieder geval nogmaals, bedankt voor het kijken. Dan zeg ik alvast veel kijkers in een nieuwe vlog om 1 uur. En zeg ik hierbij, later.